Hier zijn mensen van het bedrijfsleven, zijn mensen van het onderwijs en die praten met elkaar over de ontwikkelingen die er zijn. En dat is denk ik een hele goede manier om ervoor te zorgen dat het onderwijs uiteindelijk competenties levert die nodig zijn in de bedrijven. Ik denk dat het heel belangrijk is, zeg maar, ook zoals het hier opgezet wordt, dat je dus de diverse scholen en de bedrijven bij elkaar brengt. Want ik denk ook, uiteindelijk moet je het met elkaar doen. We komen vanuit echt een traditioneel metaalverwerkingsbedrijf met de blauwe overjas en de vette handjes, zeg maar. En dat is nu niet meer zo. We hebben nu een netbedrijf. We proberen de werkomgeving heel erg prettig te maken voor iedereen. En ja, de digitalisering, die iedereen gaat zien dat dat de toekomst is en dat je daar niet zonder kunt. Nou, één ding is heel duidelijk en dat werd hier vanmiddag ook aangegeven. Je moet het organiseren, je moet een stip op de horizon zetten. Waar je met elkaar als bedrijf zijn naartoe gaat. En daar moet je, nou ja, je mensen voor verzamelen intern, maar ook extern. Zodat je samen naar oplossingen gaat zoeken, maar wel aanpakken ook. Ik denk dat het onderwijs goed moet kijken welke plannen de bedrijven hebben om, zeg maar, digitalisering toe te passen voor het verhogen van de efficiëntie van hun bedrijf. En dat daaruit moet blijken wat er aan het onderwijs gedaan kan worden. Dat is compleet transparant worden. Dat is data verzamelen van alle successen die je meemaakt. Maar ook van alle faalkosten, van alle problemen die je meemaakt. Maar ook voor de klant. De klant kan ook meekijken in zijn proces. Die hoeft niet meer te bellen hoe staat het met mijn opdracht. Of als er iets fout is, dan kan die in onze systemen kijken van wat is er allemaal misgegaan in dat hele productieproces. En hoe had dat voorkomen kunnen worden.